Voilà, beste mensen, welkom op Mediaman Vlog. Op vandaag 8 oktober 2018 heb ik hier terug een interessant artikel gevonden in het Nieuwsblad. Vergaande en ongezinde ingrepen nodig om klimaatdoelstelling te halen. Het is overal te veel pollutie, de lucht is vuil. En we merken ook in België, er wordt toch al veel aan gedaan. Wordt aangespoord van de mensen hun fiets te gebruiken naar hun werk, of de fiets te gebruiken tot het station, tot een bepaalde busstation en zo verder. Maar hier in Zeeuws-Vlaanderen, waar ik woon, dus dat je zou denken van, het is hier een groen gebied, het is hier allemaal groene mentaliteit, is het alleen maar erger en erger. Een beleid die op niets trekt. Ik die regelmatig, bijna dagelijks de fiets gebruik, zie het alle dagen. De wagens nemen toe. Er is geen plan om speciale waterstofbussen te voorzien, om ervoor te zorgen dus dat er 7-op-7 verbinding is. Van alle dorpen hier naar een busstation, nee, dat is er niet. Mensen worden verplicht van vervuilende wagens te kopen, als tweede wagen vaak, die meer dan 20 jaar oud zijn, die stank veroorzaken op de baan, pollutie veroorzaken, onvoorstelbaar. In een gebied, Zeeuws-Vlaanderen, waar je zou denken van, die leveren toch met een groen beleid, is er helemaal niets van waar. Het trekt gewoon op niets het beleid hier. We hebben het nu al zoveel keer ook gezegd. Wanneer komt er bijvoorbeeld een mobiliteitsplan, een groene plan, dat iedereen naar een busstation, naar een treinstation kan gaan, 7-op-7, zonder de wagen te moeten gebruiken? Waarom is er geen tram in Zeeuws-Vlaanderen, zoals in Rotterdam? Waarom zijn er geen waterstofbussen 7-op-7? Waarom moeten mensen sukkelen met vrijwilligers die zich moeten inzetten om in bepaalde gebieden mensen te vervoeren? We zijn die heel dankbaar, maar 90% geeft geen transport 7-op-7. En hier zie je de vervuiling, er is echt weinig respect. Waar is de politiek hier van Zeeuws-Vlaanderen om het te veranderen? Het trekt gewoon op niets. Bussen inkorten, bussen annuleren, om ervoor te zorgen dat je nog meer je wagen moet gebruiken. Je kan niet overal de fiets gebruiken, dat weet men. Ook bij slecht weer is het moeilijk. Maar waarom is er hier geen beleid? Zeeuws-Vlaanderen wordt echt een vervuilende regio die de lucht vervuilt. Want als ik dat hier zie, het is erger en erger. Meer auto's, minder fietsen. Geen alternatieve mogelijkheden van transport. Hoe kan men zo dom zijn om geen transportbeleid te voorzien, 7-op-7, wagen aan de kant, de fiets, de bus, de trein? Dat zou toch wel een betere oplossing zijn. Voilà, ik ben nog een kilometer van Hulst. Ja, het probleem hier ook is, er zijn meer en meer van die oude wagens. Mensen die als tweede wagen zo'n oude kar kopen van 20 jaar ouder en meer, en die uitlaat is verschrikkelijk. De stank dat hier is naast die hoofdbaan, ongelooflijk. Voilà, en ik ben ook astmapatiënt. Ik doe regelmatig metingen voor de longen en zo verder. En het is alleen maar slechter. Er is een periode geweest dat het beter was, maar nu, met al die wagens die er meer zijn, het fijnstof, de vuiligheid die in de lucht is, en dan ook nog de alternatieve wegen gebruiken hier van de polders, om te zeggen, ik ben niet op de hoofdbaan, het is slechter en slechter. De politiek, men mag het zeggen, luidop, het trekt op niets. Het is echt de alarmbel hier in Zeeuws-Vlaanderen, het groene beleid, wanneer komt die er? Waarom moeten de mensen een wagen 7-op-7 gebruiken in een gebied die zo prachtig is, een natuurgebied? Ik zeg, de mensen kunnen niet meer gaan vissen. Overal zijn er affiches. Opgelet, het water is te vuil om te vissen. Je hoeft maar even naar bepaalde rivieren hier te gaan. De lucht stinkt.
De riolering stinkt. Je zou een keer moeten kijken in Vogelwaarde, in bepaalde straten, welke stank dat daar komt van de rioleringen. Ongelooflijk. Bon, het kan blijkbaar niet schelen voor de toekomstige generaties, maar ik ben van de opinie, het is echt erg dat men er niets aan doet. In België maakt men constant publiciteit. Komen er meer treinen, komen er nieuwe routes aan, alternatieve oplossingen. Hier in Zeeuws-Vlaanderen, wanneer komt de alternatieve oplossing? Waarom is er geen treinstation? Waarom is er geen tram? Waar ergens anders in Nederland is het zo? Zeg, Zeeuws-Vlaanderen, het is echt uniek. Is er dan echt niemand die een stap kan zetten in de goede richting en zorgen dat de mensen minder moeten afzien, dat er een betere luchtkwaliteit komt, dat de zaken zullen veranderen. Voilà, dat was nog even de Mediaman vlog over de aanhoudende slechte lucht, de pollutie en ook de onverantwoordelijke houding van Zeeuws-Vlaanderen om er niets aan te veranderen. Tot een volgende video.